Hoi, ik ben Ayoub en ik kom nu op het nieuws. Ik doe de groeten en opa en oma. Mijn moeder, mijn vader en mijn hele familie. En ik geef mijn groetjes aan mijn vader en mama. Ik doe de groeten naar papa en mama. Ja, maar Jessie gaat er ook nog bij. Wij doen samen de groeten aan opa en oma uit Gelderop. En ik doe de groeten aan mama, papa, oma en opa. Groeten mama. Zitten alle twee op voetbal. Ik wil graag de groetjes doen aan mijn oma uit Stadzagen en oma uit Dedemsvaart en mijn opa uit Doetinchem. En ik doe de groetjes aan alle oma's in Nederland en opa's. En ik wil de groeten doen aan iedereen die ik ken. En wij willen graag de groetjes doen aan Rob en Sophie. En ik wil de groeten doen aan iedereen thuis die nu niet mee zijn. En het is hier heel leuk. En de volgende keer zie ik jullie weer terug.